Doen is de beste manier van denken. 10 jaar later, 5 miljoen keer bekeken. We hebben meer dan 1000 workshops gegeven voor meer dan 100.000 mensen. En wat hebben we bereikt? Er zijn veel fouten gemaakt, veel vragen gesteld en er is veel gelachen. Waardoor de leeftijd van terminale serieusheid is opgeschoven. Van 44 jaar, 10 jaar geleden, naar 50 jaar, nu. 6 jaar extra waarin mensen meer lachen, meer vragen stellen en creatiever kunnen zijn. Mooie stap 1, maar we zijn er dus nog lang niet. Onze boodschap blijft daarom ook onveranderd. Maar wij zijn ondertussen wel veranderd. En daarom vinden wij dat het tijd is voor een update van Doen is de beste manier van denken. Dus stap uit je comfortzone. Durf fouten te maken en stel proeven onder de vin. Je hebt je creativiteit en unieke eigenschappen. Nee, het ging zo goed, hè? Een walhalla voor turfsmunken. Maar met die baan komt ook een beetje jammer. Improviseer. Doorbreek je vast als gewoon willoosje. Werken gaat er blijkbaar niet over jou als individu. Gaat niet meer goed komen. Een walhalla voor turfsmunken. Ik krijg het ook niet meer aan mijn kop ook. Je bent op je creatiefst wanneer je 5 jaar bent. Je stelt de hele dag vragen en je lacht om alles. Maar op school moet je stil zijn en mag je vragen stellen als je je vinger opsteekt en je beurt netjes afwacht. Je leert je dan al te conformeren, je aan een norm te houden, normaal gedrag te vertonen. Je wordt steeds minder jezelf en je vormt je naar het gemiddelde. En tegen de tijd dat je 8 bent is je creativiteit gehalveerd. Je ontwikkelt je en pas je verder aan in je omgeving. En als beloning pas je uiteindelijk prima in een vakje. En bij dat vakje past vervolgens een functie. En met een beetje geluk vind je later ook nog een baan. Maar met die baan komt ook een manager, een proces en een organisatiedoelstelling. En in ruil voor je maandelijkse doping, ook als salaris genoemd, doe je een structureel offer. Een offer in je autonomie, een offer in je bewegingsvrijheid, eigenlijk een offer in je persoonlijke ontwikkeling. Werken gaat klaarblijkelijk niet meer over jou als individu, maar over jou als onderdeel van het collectief. Ja, de neuzen moeten wel dezelfde kant op staan. Normaliteit gaat echter voorbij aan de schoonheid die verschillen ons bieden. Je huidskleur, taal, levensstijl, voorkeur of overtuiging, het mag niet uitmaken. Ieders ervaring, kennis en talent doet ertoe. Er moet gewoon meer seks met ideeën plaatsvinden. Jong en oud, door elkaar, met elkaar. Maar let op, rond je 50ste bereik je een staat van terminale serieusheid. Je hebt je creativiteit en je unieke eigenschappen voorgoed ingeruild. Voor conformiteit en structuur. Een structuur die voorspelbaarheid belooft. Een structuur die rust en regelmaat biedt. Een structuur die fouten voorkomt en variatie minimaliseert. Een walhalla voor turfsmurfen, vinkvee, maar vooral voor slaapkoppen. Want structuur alleen versuft en wordt onopgemerkt voor werkelijkheid aangezien. Creativiteit gedijt echter bij onvoorspelbaarheid, chaos, diversiteit. Daar geldt waar 2 neuzen dezelfde kant op staan, is er 1 te veel. We moeten organisatie dus vervangen door organiseren. Niet alleen plannen en vergaderen, maar vooral doen en ondervinden. Zelf actie ondernemen, meer persoonlijk leiderschap, eigen keuzes maken, anders leren leren, anders leren werken. Confucius zei ooit, geef me werk dat bij me past en ik hoef nooit meer te werken. Nu is het doe het werk dat bij je past en je hoeft nooit meer te werken. Dus improviseer, stap uit je comfortzone, durf fouten te maken en stel proefondervindelijk vast wat wel, maar ook wat niet werkt. Doorbreek je vaste gewoontes naar overtuiging. Het ergste is namelijk niet dat je iets niet weet, maar dat je denkt het zeker te weten. Ga aan de slag en omarm het ongemak. Onderzoek, vraag, struik of faal en doorbreek je routine, want 1 ding is wel zeker. Als ik meer fouten maak dan jij, dan win ik. Een walhalla voor turfsmurfen, vinkvee. Want nu was het goed hoor.